Kijk eens, een pakketje gekregen, helemaal ingepakt. Mooi paars papier. Het is een Lenormand dek van Journey to the Soul. Omdat ik deze zag op internet. En ik dacht, oeh, dit is echt heel erg leuk. Stevig ingepakt. En allemaal op een rode blaadje. Dus, we gaan hem uitpakken. Dit zijn ze. Zitten in een zakje in plaats van in een doosje. Kijk. En dit zijn ze. En dat zijn er dus 60. En ze heeft er een aantal bij verzonnen. En ik zag op internet al een hele leuke. Dat ik dacht, oh, dat is echt een leuke dat die erbij is. Want ik wilde eigenlijk altijd dat die kaart erbij was. En die zit er nu inderdaad bij. Nou, we gaan beginnen met de ruiter. Kijk, dat is hem. Ik zal zo een beetje een paar kaarten laten zien. En dan zal ik nog een andere video maken dat ik echt alle kaarten laat zien. Zijn er 60, dus het zal een lange video worden. En dan zal ik daarnaast de set ernaast doen van Gilded Reverie, die ik dus zelf ook heb. Dus dat je het verschil een beetje kan zien. En dat je ook kan kijken welke kaarten er dan nieuw bij zitten en hoe anders het allemaal is. Bijvoorbeeld de slang wordt dan afgebeeld als dame ook erbij. De slang en de dame erbij. En een andere slang. Zie je? Dus het zijn 2 soorten slangen. Dat is natuurlijk wel leuk. En er staat al op de kaart zelf wat het betekent. Dus op deze eerste slang staat geheim, verleiding, stress om een andere vrouw, fantasie, dromen, jaloezie, manipulatie, roddelen, geverfd haar, gif. En dat is dus deze. Dus er staat al op de kaart zelf wat het betekent. Dus dan kan je dat snel opzoeken, om het zo maar te zeggen. En dan waar je ogen heen gaan, om het zo maar te zeggen. Naar welk woord, dat is vaak het woord wat speelt. Nou, de andere is bijvoorbeeld transformatie, bewustwording, op je hoede zijn, kundalini, verwarring, mooi praten, doelwit, oneerlijkheid en zelfbedrog. Dat staat op de andere kaart. Deze kaartendek heb ik gekregen van mijn man, Ben, alvast voor de kerst. Dus dat is wel leuk. Nou, deze is heel erg mooi. De ruiker, super mooie kaart. Oh, pakietjes. De vogels, nummer 12. Ik heb zelf een pakietje gehad. Die leek op, ja, eigenlijk niet op geen van beide. Want die van ons die was groen, die heette Doppie. En later hebben mijn ouders inderdaad nog 2 pakietjes gekregen van mijn zus. En de ene was blauw, die heette Spooky. En de andere was inderdaad geel. En ik weet de naam helaas niet meer. Maar dat klopt dan weer wel. Maar dat is altijd leuk dat het dan weer verschillende items zijn. Ik zeg, er komt nog een video met dat je echt alle kaarten ziet. Nou, ik zie ook het vosje. Ook weer 2 verschillende kaartendeks. Dat is wel leuk, want het vosje heeft inderdaad ook meerdere betekenissen, absoluut. Ja, 18e hond, dan zie je dan een hondenpoot zie je dan verschijnen. En bij kaart 24, het hart, zie je dus ook 2 verschillende soorten kaarten. Dus ik ben benieuwd. En de heer is ook weer dubbel. Net zoals de Expander Lenormand is ook de heer hier dubbel, wat gewoon wel heel fijn is. En dat geldt ook voor de dame. Dus de donkere dame en de blonde dame. En dan hebben we inderdaad ook de Expander Lenormand, waar ze mee werkt. De tijd, zie je? En een nieuwe. En die heet De Foto. De Foto. De Markt. Oké. Ben benieuwd. Nou, deze is natuurlijk
Een superkaart die iedereen natuurlijk heel erg leuk vindt, dat is de soulmate. Dat is natuurlijk ook super belangrijk. Mensen hebben er ook vaak vragen over. Dan hebben we ook een tweelingziel, die heeft er ook bij zitten. Dus de soulmate en de tweelingziel. Ja, het masker, wat we dus kennen, maar dan heel andere, hoe die eruit ziet. En jammer genoeg wel een ander, niet nummer 40. Dat is wel jammer dat ze dat niet heeft aangehouden. Dat de cijfers anders zijn. Want het is voor mij eigenlijk, had ik het fijner gevonden dat de kaarten die extra zijn, die zij dus zelf verzonnen heeft, dat die ook hoger waren in de nummers, zeg maar. Zodat het eigenlijk allemaal hetzelfde blijft als dat ik weet en ken van de Expanded Lenormand. En zeker met het optellen hè, van de Lenormand. De kus, die is ook nieuw. Dus dat is ook leuk. Positieve invloed. Deze kant boven heeft een negatieve invloed op de omringende kaarten of laat de schaduwkant van de kaart zien. En aan de andere kant, dat is de positieve kant. Deze kant boven heeft een positieve invloed op de omringende kaarten of laat de lichte kant van de kaart zien. En dat zal dan wel dat je deze natuurlijk ook met een grote legging kan leggen, neem ik aan. Goed, dat waren dus alle kaarten. En ik ga er zeker mee werken. Ik ben wel erg benieuwd hoe dat verloopt en of daar andere dingen uitkomen. En dat zal allicht wel, want er zitten natuurlijk ook specifiek andere betekenissen bij. Dus dat is altijd leuk. En wat ik al zeg, ik vind het heel leuk dat er een kat bij zit. Alleen een hond, ja, dat is natuurlijk leuk, maar ik vind het ook leuk dat er dus ook een kat bij zit, laat ik het zo zeggen. En ik ga deze stapel ook, zeg maar, vergelijken met het Gilded Reverie deck. Dus dan leg ik en het Gilded Reverie deck neer per kaart. En deze ook per kaart. Dan kan je zelf ook zien van oké, spreken deze kaarten me ook aan. Vind ik ze ook leuk om te hebben. Het is alleen wel zo dat de nummering is anders. Hè? Dus tot 36 is natuurlijk altijd hetzelfde. Maar daarna is het qua Expanded Lenormand, qua nummering wel anders. Dat is wel even een dingetje, laat ik het zo zeggen. Mocht je helemaal niet de Expanded Lenormand hebben gebruikt, dan kan het ook gewoon van Dira Marchetti. Kijk, dan kan je natuurlijk ook gewoon sowieso, als je deze kaartendek leuk vindt, kan je die sowieso bestellen. Goed, dit was die. Nou, leuk dat je hebt gekeken naar deze unboxing en tot de volgende keer.